Goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Oreste Petsie en ik is van die wereldbekende programma genaamd Time to Talk. Een multimedia programma waar daarbij is om natuurlijk inlichting te verzamelen en inlichting voor die brede publiek te geven. Aan mijn linkerkant zit ik hier, wie waar ik zit hier met een baie belangrijke persoon, een president van een sokkerclub genaamd Acadian Shepherds. Meneer de president, sê vir die kijkers wie is en dan gaan ik daar volgens gaan ik dan voor u vragen wat ik op de hart heb. Goedenavond kijkers, ja ik is Eddie Kloete alias Eddie Gou, president van Acadian Shepherds. Ja. Mr. President, gisteravond het ons begin die 17e met die drone. Vandaag het ons begin met die mededingendheid van die verschillende spannen. Groep wedstrijden. Die dag is op het einde, die laatste span is amper klaar. Wat heeft gebeurd vandaag? Asie, vandaag was iets zonderlijks voor mij. Een prestatie van ons heeft al hoeveel keer Gert Swart toernooi gehad. Vandaag was iets anders geweest. Ons heeft 12 uur begin. Die vroege jaren hebben we gewoon op 9 uur of 10 uur begin. Maar ons heeft het doel bereikt. Vandaag met die feit bestaan dat ons een goede opkomst had in de eerste plek. En die toeschouwers was zo opgewonden van hulle was deel van die verwikkelingen. Yes. En die spannen wat opgedaagd was fantastisch geweest. Die uitzondering van die kinders wat waar gaan opgekeken naar die sport van vandaag. Ons het over die 5 spannen, zoals we zeggen, Oldcross kan ook gaan, wat uitstekend geweest is. En die succes van die dag is rechter waar een van die uitblinkers van vandaag. Rechter waar ik waardeer het, rechter waar. En ik gewoon vertrouwen wat die naweek gaat voorbrengen, gaat het nog beter en sterker wees. En ons gaat nog meer toeschouwers krijgen. Alhoewel, ik is gezien wat vandaag gebeurt rondom die hele Lutsville, Vretendal, Koekenap, Lutsville West, Butterfontein, al die streken gespannen wat deelnamen aan die toernooi. Maar rechter waar, ons is een dag rechter waar gezien met sokker op die wonderlijke dag. En daar was niks afwijkings geweest. Als het spontaan genoeg. Rechter waar ik waardeer tot dit waardeer ik rechter waar. En ik zei, de toeschouwer wat we daar gekomen, baie dankie en van morgen af nog beter om bij. Baie mooi gesteld. Ik wil net 4 vragen in termen, u het verwijst naar die discipline en